Mag ik nog een iets vragen? Uw kinderen, je hebt 2 kinderen? Ja. Hoe oud zijn die? Mijn oudste kind is 2 jaar. Of mijn oudste kind is 2 jaar, dus je bent eigenlijk nog maar net papa, en dus je bent eigenlijk nog maar... En mijn jongste kind is maar 6 maanden. Oei, proficiat. Ongelooflijk, hè? Dat is toch fantastisch? Dus dan kun je tegen mij wel eens misschien komen? Want dan weet ik echt niet van de jaren. Van de jongeren. Van de jongeren. Jongeren, effectief uw eigen kind. Spreekt u nu over effectief uw eigen kind? Of? Nee, kinderen niet. Dat moeten vragen aan de samenleving. Ja, meneer, Joska is eigenlijk biologisch niet, maar ik heb Joska altijd opgevoed. Ah ja, oké, op die manier. En dat kindje is geboren. Is Joska die 2 jaar is? Of? Nee, 5 jaar. Ah, oké. Dus 3 jaar daarna heb je... Dan mijn 2 kinderen. Steve is 2 jaar geworden. Jelle. Nicola is 2 jaar geworden. En Jelle die is nu 6 maanden geworden. Ja, En gewoon samen. Maar, en gewoon samen met mijn moeder of nee. Kinderen die wonen met mij. Samen alleen. En hun moeder? Samen alleen. Hun moeder die loopt daar ergens rond, ja. Oké, ja. En nog steeds in de wend. En de schijf of zo. Wanneer is het dan? En de kinderen alle 2 van dezelfde moeder? Ja. Alles Charles. Alleen dat gaat goed. Dan gaan we met jongens. Dat is toch niet zo. Dat gebeurt toch niet zo gemakkelijk. Dat is heel moeilijk. Ja, dat zal. En als je dan al een gewerkt hebt.